Breda Nu. Je weet het meteen. Nieuwe Mensen Leren Kennen is een community die wekelijks meer dan 200 evenementen organiseert. En afgelopen zaterdagavond waren ze in de Brouwmeestershal om Glow in the Dark te apenkooien. Het begon met een korte warming-up, maar daarna gingen al snel de discolampen aan. Ik heb de Glow over de apenkooi bedacht. Dus de apenkooi gym is van apenkooi gym. En het idee om dat in Glow te doen met een disco en alles, dat heb ik bedacht. En wij zijn van Nieuwe Mensen Leren Kennen. En wij organiseren 200 events per week. En apenkooi hoort daar helemaal bij en dat past er helemaal in. Dus we zijn een soort samenwerking aangegaan om dit event uit te lichten. Hoe is heel dat idee ontstaan? Ja, een beetje associatief. Hè? We hebben ook wel eens een keer tennis gedaan met Glow, met tennisbanen buiten. En toen ontstond eigenlijk het idee vrij snel, omdat apenkooi is actief. En dus dat past goed bij disco en bij discoverlichting en Glow. En wat voor reacties van de deelnemers hoort je dan op zo'n soort avond zoals deze? Ja, ik denk dat jullie dat zelf het best kunnen zien. Over het algemeen zijn mensen heel enthousiast, want het is weer eens wat anders. Apenkooi in het donker, wat maakt het nou zo bijzonder? Nou, bijvoorbeeld een tikker aanzien komen is in het donker wel een stukje moeilijker. Is mij opgevallen. Het geeft best wel een extra dimensie aan het hele spel. Dus het is iets spannender, omdat je gewoon het niet super goed ziet. Ja, dit was eigenlijk mijn eerste event, dus ik vond het best wel spannend om hier naartoe te gaan. Maar ik kan het echt iedereen aanraden, want iedereen is echt super aardig, staat open voor contact. En het is gewoon een gezellige avond. Wat wilt u tegen mensen zeggen om een beetje het beeld weg te krijgen? Want veel basisscholen verbieden het ook, omdat het te gevaarlijk zou zijn. Ja, no guts, no glory. Dat is hem eigenlijk. Dus ja, je ziet hetzelfde, het is vrij onschuldig. En ik denk dat als je gewoon oplet dat er niks aan de hand is. Wij hebben het tot nu toe nog niet helemaal meegemaakt. Dus je kan het zo gek maken als je zelf wil. Maar apenkooi kan dus makkelijk voor volwassenen? Waarschijnlijk weet een volwassenen nog wat beter op dan kinderen, ja. En wat zou jij nou tegen de mensen willen zeggen die zeggen apenkooi, dat is toch alleen voor als je op de basisschool zit? Ja, ik ben het daar zelf niet echt mee eens. Want, maar ik denk dat die mensen vooral gewoon zelf eens een keer moeten proberen. Want als je echt helemaal zelf erin opgaat, ik heb echt super fanatiek mijn benen uit mijn lijf gerend. Dus dat is gewoon echt super leuk. En vooral een keer proberen en dan kan je daarna zelf een oordeel trekken. Hartstikke leuk voor volwassenen. De sfeer, de muziek, het blacklight, hele leuke groep, lekker sportief bezig. En ik doe elke week een stukje hardlopen, maar ik zweer het je, mijn longen gaan hier zo uit mijn lijf en mijn hart ging eruit. Hele goede cardio. Iedereen moet gaan apenkooien. Yo! Breda Nu. Je weet het meteen.